Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Regering en partners bundelen kracht voor toekomst West-Suriname. Met de recente Inception Meeting van het project Sustainable and Inclusive Development of West-Suriname Amazon Sustainable Landscape Program Phase 3 is officieel het startsein gegeven voor een meerjarig ontwikkelingsprogramma gericht op duurzame en inclusieve groei in West-Suriname. De onlangs gehouden tweedaagse bijeenkomst bracht alle betrokken partners, stakeholders, vertegenwoordigers van lokale gemeenschappen en het projectteam samen. Tijdens de kick-off werden de gezamenlijke visie, doelstellingen en verwachtingen bevestigd. Minister Patrick Brunnings van Olie, Gas en Milieu opende de bijeenkomst en gaf aan dat het project een volgende fase markeert waarin beleid daadwerkelijk wordt omgezet in concrete acties.